Kleine grof sjerkjes van groep 2. Vaderdag staat weer voor de deur. Ik moet al bijna braken als ik het zeg. We gaan het een poelepel beschilderen. Die vadertjes van jullie moeten maar eens vaker in de keuken staan. En leer dit gedichtje maar uit je kop, want die floptrollen die zijn toch allemaal hetzelfde in. Pa, ouwe Rukkert, ik heb een beetje het gevoel dat jij in een midlife crisis zit met je smul. Ineens loop je stoer te doen met een dikke motor, maar ik kan je vertellen, je prikketje eug met zo'n ding echt niet groter. Ik heb dan nog wel een garnalenbrein, maar ik zie jou heus wel gluipen naar die moedertjes op het plein. Je nieuwe modestijl doet mijn ogen bloeden. Hou jij je nou maar bezig met mij op te voeden? In het huishouden heb jij opnieuw aandeel. Als jij 3 keer per jaar een vaatdoek in je klauwen hebt, dan is het veel. Laat ik ook je goede kanten niet vergeten. Je bent kampioen in snurken, bier drinken en het laten van keiharde scheten. En als mijn YouTube is vastgelopen, kom je ook nog wel eens uit je nest gekropen. Ik weet het goed gemaakt, voor een PlayStation 5 vertel ik mama niet over dat computermappie met dat blote wijf. Ik ben nou klaar met ouwe hoeren. Hier heb je een lepel om mama mee te helpen roeren. Goed, en nou smoel dicht en het 50 keer opdreunen.